Marvin van der Pluijm treedt zaterdag met Capelle aan tegen zijn oude club Barendrecht. Een derby met een speciaal tintje voor de ex-profvoetballer die een jaar onder contract stond bij de tegenstander zaterdag. De spits zelf beschouwt het duel als alle anderen. Ja, na de eerste wedstrijd dat ik tegen hun speelde, was ik echt zenuwachtig. En ik dacht, ja, ik wil echt alles laten zien natuurlijk. Nu, ik ben niet echt zenuwachtig tot nu toe dan. Ik wil gewoon een goede wedstrijd spelen en ik wil winnen. En dan zijn we een beetje weer... Als je van Barendrecht wint, dan is alles weer goed, denk ik wel. Voor die andere oud-Barendrechter, Peter de Lange, komt de wedstrijd te vroeg. Hij is fysiek nog niet fit genoeg om te spelen. Samen met Van der Pluijm wordt er nog steeds veel gelachen en gepraat over de periode die beide spelers bij Barendrecht doormaakten. Van der Pluijm houdt het contact met zijn oude club warm. Ik spreek er wel een paar, ja. Af en toe. Ja. Ivan Stanley Husa. Ja, ik heb vandaag nog gesproken, Ivan Almeida. Wat zeggen ze dan? Goh, het gaat bij ons wel erg lekker dit seizoen. Ja, dat zeggen ze. Ja, zegt, gaan we lekker hè, zo zonder jou. Ik zeg, ja, misschien ligt het aan mij, ja, misschien niet. Zeg, je begint nu in ieder geval met plus in plaats van min 11. Dus. Trainer Ronald Klinkenberg ziet de regio derby als de ideale opsteker. Kijk, als je hebt verloren de zaterdag ervoor, dan ben je heel blij dat je heel snel weer kan spelen. En dat is in dit geval dan ook nog tegen een regionale club, Barendrecht, die het fantastisch doet. Dus dat is een gelukkig iets om weer te gaan voor 3 punten. Barendrecht, dat dus 5 plekken hoger staat op de ranglijst dan Capelle. Maar wat is nou eigenlijk de kracht van die ploeg? We zijn meestal echt een hecht team. Gewoon, net zoals ja, vorig jaar dat we dan in min 11 en dat we gewoon echt nog steeds een heel leuk seizoen hebben gehad. En elke training naar ons zin met z'n allen. De trainer, de staf, de kantine, alles. Gewoon de club. Ja, het is gewoon echt een goede club. Leuke club.